We zijn de autosleutel kwijt. Wat zijn wij nou kwijt? Zeg volgens mij wat kwijt. 250 of zo samen? Met z'n tweetjes lang weekend? Dat denk ik. Nog meer, 300 euro. Hoeveel? 300-400 euro. 300-400 euro. Ja, Moeite waard? zeker. Volgend jaar weer. Hij is gevonden in de taxi van Jelle. Hoeveel mensen heb je geweest? Maar Sijs, vriendin. Zij vriendin? Ja. Oké. In de staakerven. Heel leuk. Wat kost het Jemsa weekend nou? Nou, dat voelt is reuze mooi. We winnen allemaal iets van 1200 euro per man. Kwijt. Ja. Dat valt daar. Ja, dat valt daar inderdaad.